Klik op het nest. Goeie dingen, ja? Klap het net. Oh, Dit is blokje met een soort witte bledjes en een gele stip in het midden. ik heb er nou. Ja, hast hem? Ik ben aan het zoeken wat juf Kerske zegt. Dan moet ik dat nog hier opzoeken. En als je die hebt gedaan, dan moet je erop klikken. Elke keer was dit zo'n ziekje. En als we erop klikken, en dan was wij het zo'n ziekje. Nog Indië. Weet waar? Ja, waar. Goed. In de groepen 1 tot en met 4 werk je de leerling aan de hand van interactieve ziekplaten aan haar Frieske wutskot. En dan maak ik een schets. Eerst een schets met de omgeving. Dus dit wordt een camping en een toestand en een zee. En al die woordjes moet ik dan verwerken. En dan ga ik zo langzaam maar zeker uitwerken. Er komt geen verf meer aan te pas. Nee. Ik vind het leuk om een heel wereldje te creëren. Die verder gaan dan een woordenlijst met woorden. Ja, dus ik vond die zebra en in combinatie met een gevangene die ontsnapt is blijkbaar. Die hebben elkaar gevonden, ja. Overal, als je goed kijkt, heb ik Kijmper de krokodil in verstopt. Kijmper die komt voor bij de puntentelling en overal en zo. Die presenteert ook. Maar als je goed kijkt, zie je ook overal ergens een knuffel. Kijmper. Aan de hand van audio-opdrachten worden de leerlingen uitdagen om de woorden te vinden. Kijmper de krokodil helpt ze daarmee terug feedback te gaan. Een bichtje is een jonge barig met een grutte roene snuit en een krulstut. Klik op het bichtje. Goeie dingen. Dat wijn dus net. Nee, zo stuur al willen. Ja. Er is in spoor 8 een grut verschato ziekplaten opgenomen, passend bij de thema's. De platen binnen net alleen nog interactief door de audio en de feedback. De leerlingen kunnen ook op ziek naar de loeren en animaties die het verstoppen zitten in de platen. Heel goed. Klik op het nest. Goeie dingen, ja? Hey, kist ook Kijmper de krokodil vinden? Klik op Kijmper. Hier ben ik. Woehoe! Nou bist je heel dal kleer.